Venray is sinds afgelopen zaterdag officieel een dementievriendelijke gemeente. Bij het gemeentehuis werd de vlag gehesen en op het Schouwburgplein werd het certificaat overhandigd aan wethouder Leenders. Dat gebeurde tijdens het jaarlijkse minifestival van Stichting Venray Dementievriendelijk. Dementievriendelijk word je niet zomaar. Het is een erkenning die je krijgt van Alzheimer Nederland voor het feit dat je je dus inspant om mensen met dementie en de mantelzorgers zoveel mogelijk te ondersteunen in je gemeente. En daarbij ook zoveel mogelijk partijen probeert te betrekken. Want ja, we gaan ervan uit dat mensen met dementie zo lang mogelijk thuis moeten blijven wonen. Ook dat graag willen overigens. Dus deelnemen aan het maatschappelijk verkeer. Dan moet de maatschappij, de samenleving ook weten wat dementie is. Dat ze weten hoe je met mensen met dementie moet omgaan, hoe je signalen kunt herkennen. Nou, in de beoordeling van Alzheimer Nederland zijn we heel goed uitgekomen, zeg maar. Dat we op verschillende terreinen heel erg goed bezig zijn op dit moment. Vandaar de officiële oorkonde die we vandaag in ontvangst hebben kunnen nemen. Dat betekent dat we in ieder geval in Venray durven om dementie bespreekbaar te maken. Dat vind ik eigenlijk het belangrijkste. Dementie zit vaak nog een beetje in een verdomhoekje. Maar als we ook naar de cijfers kijken, dan zien we dat het aantal mensen met dementie in de komende jaren in Venray fors zal toenemen. Dus we moeten ook dementie bespreekbaar maken, maar ook laten zien hoe kunnen we er met elkaar mee omgaan. En dat is een van de zaken die wij nu met ook deze erkenning wel in beeld kunnen gaan brengen. Ja, weet je, officieel zijn er 900, kleine 900 gediagnosticeerde mensen, maar er zijn er ook nog heel veel die nog niet gediagnosticeerd zijn of in een voorstadium verkeren. En als ik die bij elkaar ga tellen, dan durf ik geruststellen dat er meer dan 1200 mensen met dementie zijn. Hè? Dus, dat aantal gaat alleen maar groeien. De prognose is dat er in 2040 dat aantal verdubbeld zal zijn. Dus, ja. En op welke manier gebeurt dat in Venray, het signaleren van dementie? Nou, allereerst natuurlijk via de gebruikelijke medische kanalen, de huisartsen, ziekenhuizen, geriaters. Maar daarnaast ook, je kunt je voorstellen als iemand met dementie een winkel binnenkomt en die verlaat de winkel weer zonder te betalen, dan moet je niet meteen denken aan winkeldiefstal. Maar dan kan het met dementie te maken hebben. En we hebben dus in het verleden al cursussen georganiseerd voor winkelpersoneel, voor bankpersoneel, voor horecapersoneel. Dat ze leren om dus die signalen te herkennen en dan ook weten hoe ze daar goed mee moeten omgaan. Dat is een van de zaken waar we concreet mee bezig zijn. Ja, en hoe doet de gemeente dat, dementie bespreekbaar maken? Dat betekent bijvoorbeeld dat wij gezegd hebben, wij zijn nu ook aan de lat om onze eigen medewerkers te trainen. Hoe herkennen zij dementie of iemand met geheugenproblemen? Heel eenvoudig, als die zich al meldt aan de balie van het gemeentehuis. En wat is dan de actie die je als ambtenaar kunt ondernemen? Nou, daar gaan wij mensen op trainen. Maar we hebben dus nu 3 pilotprojecten opgestart. Het eentje is bewegen, het tweede is muziek en het derde is kunst. En daar is veel belangstelling voor. Die proef die wordt nu aan het eind van het jaar geëvalueerd. Dan gaan we kijken of we die kunnen voortzetten. Een mooi voorbeeld daarvan is hier op de Infomarkt is ook een expositie van kunststukken die de mensen gemaakt hebben met hulp van de kunstwerkplaats. Die kun je eens bekijken. En zometeen treedt een koor op. We hebben het koor Zing je Fit opgericht. Waar ook mensen met dementie in zitten. En die gaan straks hun première beleven. Die gaan een concert geven. Hè? Dus, en ja, in de toekomst zoveel mogelijk mensen blijven betrekken. Zoveel mogelijk blijven informatie verstrekken. Dus er is genoeg te doen.